Ja, het is wel leuk. Je komt veel mensen tegen en zo, dat is dan gewoon chill. Paas en aannemen, 1 tegen 1. En nieuwe vrienden maken. Dus ik denk dat dit voor kinderen heel erg leuk is. Het is gezellig, daar gaat het ook om. En je leert weer nieuwe trucjes en alles. Nou, 's middags is meer partijvormpjes en toernooivormpjes. Je kan nieuwe mensen ontmoeten en je leert beter voetballen.